Goed, dan zijn we bij de volgende video. Wat je gaat doen, je gaat gewoon de kaarten schudden. En net zolang tot het voor jou goed voelt. En eigenlijk gewoon zodat er een vibe van jou erin zit. Misschien wel handig om, ja, je kan het voor jezelf doen. Als je nog niet zo veel ervaring mee hebt, om daar ervaring mee op te doen. Je kan de kaart natuurlijk ook leggen voor anderen. Maar laten we nou even aannemen dat je het voor jezelf doet. Nou. Oké. Net zo lang ga je schudden, want het is natuurlijk ook wel leuk om een aantal vragen te stellen. En het niet bij eentje te houden. Dus dat in ieder geval de energie van jou of van de klant. Dan moet je die naam ook even noemen als het je klant is. Om die energie er echt in te krijgen. Zodat je de juiste energie op het moment ook hebt. Nou, leg je ze zo andersom neer. Zo. Ja, dan ga je vragen stellen. Gewoon één vraag. Bijvoorbeeld, krijg ik er een vriendin bij? Nou, heel simpel. Krijg ik er een vriendin bij? En dan gaat het alleen maar om ja, nee of je krijgt een neutrale kaart. Daar gaan we. Nou, dat is een positieve, hele positieve kaart. Die zegt, ja, je krijgt er een vriendin bij. Echt waar. Dus je krijgt er een vriendin bij. Goed, volgende vraag. Krijg ik dit jaar in 2022 nog een extra... Oké. Ik ga hem goed formuleren, want dat is natuurlijk wel handig voor de Lenormand. Krijg ik in 2022 nog extra werk of ander werk wat ik nog nooit heb gedaan? Maar wat ik wel ga doen. Dus, dat wordt deze. Hij zegt nee, geen ander werk of niet werk wat je nog nooit gedaan hebt. Nee. Dan weten we dat ook weer. De vraag. Nou, even financieel. Ga ik de aankomende maanden meer geld verdienen dan dat ik normaal verdiende? Dus ga ik meer geld verdienen in 2022? Nou. Ja, zegt hij. Dat is een volmondige. Ja, je gaat meer geld verdienen. Dus, ja. Nou, dan de vraag. Bijvoorbeeld, je hebt rijexamen. Hartstikke spannend natuurlijk. Ga ik slagen voor mijn rijexamen? Voor mijn theorie-examen? Laten we het even in tweeën houden. Theorie-examen. Ga ik slagen voor mijn theorie-examen? Hij zegt, nou, nee, hij zegt nee. Je gaat niet slagen voor je theorie-examen. Nu ben ik toevallig wel geslaagd voor mijn theorie-examen in 1 keer. Maar dat doet er natuurlijk even niet toe. Maar als je deze kaart krijgt, dan is het nee. Dan ga ik slagen voor mijn rijexamen wat betreft de rijexamen zelf. Dus de praktijk. Dan zegt hij ja. Ja, zegt hij. Nou, dan gaan we nog even verder. Want ik dacht van, we gaan nog verder. Ook gewoon lekker speels houden, hè. Dat hoeft allemaal niet zo, gewoon lekker speels. Ga ik met vakantie? En dan zeggen tussen nu en over 3 maanden. Ga ik met vakantie? Dan zegt hij, ja, je gaat met vakantie. En je gaat echt met vakantie. Ik ben verliefd. Wordt dit een relatie? Je moet natuurlijk wel de naam noemen van degene om wie het gaat. Nou, je trekt bijvoorbeeld de boom. Dat is natuurlijk een neutrale kaart. Oké, wat is dat dan? Nou, dat betekent dat het universum tegen jou zegt, we hebben er nog een boodschap bij. Dus het is nog even geen ja of geen nee. We hebben nog een boodschap bij. Dus er is iets waar je, maar deze kaart moet je wel even in de gaten houden. Dus laat deze gewoon even liggen. Dus voor je vraag is deze wel belangrijk. Dus ik heb iemand ontmoet, en je noemt de naam, gaan wij een relatie krijgen? Nou, dan zegt hij,
Nee, dat zal niet gaan gebeuren. En waarom gebeurt dat niet? En dan moet je dus kijken naar deze kaart. Dat kan te maken met bindingsangst. Dat hij zegt van nou, ik kan mezelf niet goed binden. Ik kan die rotsvaste binding, zoals een boom zich ook altijd heel erg rotsvast is. Dat vindt hij gewoon heel erg moeilijk. Dus dan kan de bindingsangst, zeg maar, zitten. Het kan aan de kant van jou zitten, kan aan de kant van hem zitten. Of van haar zitten. Het is maar net natuurlijk voor wie je de vraag stelt. Maar dat is dus wel zo. Nou, gaan we nog even een voorbeeld nemen met de neutrale kaart. Bijvoorbeeld je zegt, ga ik samenwerken in mijn werk met een ander die heel belangrijk voor mij is. Dus in mijn werk, dus die mij hoger opbrengt of dat we samen gaan werken, waardoor we allebei groeien. Oké, je trekt dan de neutrale kaart, de toren. Die moet je gewoon even in je gedachten houden. En dan trekken we gewoon nog een kaart erbij. Dit. Dat is het kindje. Dus wat zegt het? Het zegt, ja, je gaat samenwerken met iemand die belangrijk voor je is. Jullie gaan allebei groeien. Maar je kijkt ook naar deze kaart. Dus wat moet je doen om dit zo ver te krijgen? Nou, dat je gewoon stabiel bent. Dat betekent ook dat het te maken kan hebben met het werk waar je al in zit. Dus dat het te maken heeft met een collega. Want dit kan ook staan voor je werk. Een groot gebouw, dus collega of wat dan ook. Het kan ook zijn dat het zegt, het kan zijn dat het gaat lukken. Alleen zorg er wel voor dat je een studie gaat doen. Een studie is natuurlijk, dan kan je natuurlijk kaart 27 vertrekken. Dat is de brief, maar je kan natuurlijk ook, dat kan er ook staan op cursus, maar je kan bijvoorbeeld ook deze trekken, want dat staat ook voor een gebouw, kan ook staan op cursussen. Dus eigenlijk is het zo dat je dan, dat is het hele leuke van een neutrale kaart, dat je dan nog eens extra kijkt. Nou, mocht het nou zo zijn dat die vraag die je net stelde van ga ik samenwerken met iemand die belangrijk voor me is. En stel je voor dat je dan nog een neutrale kaart trekt. 2. Nou, dat is helemaal geen punt. Dat mag. Je mag gewoon 2 van deze neutrale kaarten trekken. Dat kan. Nou, dat zeg ik alweer van kijk even. En je zou daarna deze krijgen. Dan is het zo van oké, het gaat door. Wat ik al zeg, daar kan je dus cursussen voor doen. Iemand kan het zijn op je werk, sowieso. Maar het is wel belangrijk dat je dan gaat scholen. Dat allebei gaat scholen, zeg maar. En dat je bijvoorbeeld de beer staat voor ook een opleiding kan het verstaan. Kan ook staan voor management of iemand van hoge hand die jou gaat helpen. Die jullie gaat helpen bij het hoger opkomen. Dus dat je het niet samen hoeft te doen, maar dat je ook echt hulp krijgt van hoge hand. En dat ook aannemen, hè? Dus niet alleen maar van, maar nee, het wordt je dus aangereikt. Het kan ook zijn dat het zegt van, oké, het gaat door, alleen je moet wel hulp vragen van hoge hand. Dat het je niet meteen wordt aangereikt, maar wel als je erom vraagt. Dus dat is eigenlijk de neutrale kaarten. Die geven dan een aanvulling op het kindje. Dat is het hele mooie daarvan. En als je nou 3 keer je zou 3 keer een kaart trekken die neutraal is. Nou ja, dat gebeurt eigenlijk, zal echt heel zelden gebeuren. Het zal heel zelden gebeuren. Het zal heel toevallig zijn. Zoveel neutrale kaarten zijn er namelijk niet. Een stuk of 5, als ik het zo bedenk. Nou, de boom, je zou bijvoorbeeld die 3 trekken. Dan zou die trekken, neutraal en die. Ja, dan is het gewoon dat het een universum nog even zegt, joh, ik heb geen antwoord op je vraag. Dat kan natuurlijk ook. Er zit natuurlijk wel een limiet aan. 3 keer trekken, 3 keer neutrale kaart. Ja, dan is het even dat het antwoord nog niet
op het moment voor jou ligt. Maar goed, dat is dus het leuke van een ja-nee kaart. Dus het is eigenlijk heel simpel. Je stelt 1 vraag, wat met een thema relatie, of het thema financieel, of het thema werk. Je kan echt zo gek niet bedenken of het thema gaat over je kinderen. Het maakt allemaal niet uit. Met 1 vraag kan je dus al meteen het antwoord krijgen van ja, nee of neutraal. Nu is het wel handig, zoals je zo als ik, dat je gewoon naar de boekhandel gaat en dan heb je van die hele kleine stickertjes. Want hierop schrijven, dat lukte mij niet. Dat is best wel glad, dit. En de achterkant schiet helemaal niet op. Dus echt hierop schrijven, ja, ik vond het eigenlijk... Kijk, hier op zo'n stickertje kan je gewoon makkelijk schrijven. En dat lukt altijd. En dan kan je gewoon zeggen van, nou oké, een plusje. Het is gewoon heel makkelijk om meteen in 1 oogopslag dat negatief en positief te bekijken. En zeker als je natuurlijk nog maar net begonnen bent. Dus eventjes een werkje, dat geef ik toe. Maar daarna is het gewoon hartstikke overzichtelijk. Want om alleen maar te kijken naar zwarte rode kaarten, ook niet. Want daar heb ik ook een video van gemaakt over de Mail-Lenormand. Gaat over negatieve kaarten, positieve kaarten. En over zwart en rood. Want ze zeggen altijd, oh ja, maar rood is positief. Maar ja, dat hoeft ook niet altijd. Want er zitten ook rode kaarten bij de Lenormand, bij de Mail-Lenormand, die niet positief zijn. Bijvoorbeeld deze, de Zeiss. Ja, die is niet positief. Die is wel rood. Die is gewoon negatief. Ja, dat is gewoon, dat vind ik het zelf handiger om dat aan te houden. En dat geldt ook voor zwart. Je kan denken van zwart, help, zwart is een negatieve kaart. Dat is niet zo. Dus de ruiker is zeer positief. Dus laat je daarvan niet in verwarring brengen. Daar staat al een video van op. Maar ja, mijn advies is, ga gewoon ook die kleine stickertjes kopen bij de boekhandel of waar dan ook. En doe dat dan even, zeg maar. Dan kan je deze video even gewoon bekijken en even tussendoor stopzetten. Om dan te kijken van oké, wat is positief, wat is negatief. Dat was die dan. En leuk om dit voor jullie gedaan te hebben. Dit is een van de legpatronen die ik nu uitleg. En de volgende keer zal ik weer de Mail-Lenormand gaan gebruiken. Als ik dus legpatroon ga doen. En dat ga ik wel heel snel doen. Er komen nog, tussendoor zullen er ook natuurlijk nog wel wat Yielded Reverie video's komen. Maar daar heb ik eigenlijk best wel veel van opstaan. Want er staan nu al geloof ik wel 180 video's inmiddels op dit kanaal. Dus ik ga mij nu even concentreren op de Mail-Lenormand en op de legpatronen. En dan zal ik de Mail-Lenormand daarvoor gaan gebruiken. Nou, leuk dat jullie hebben gekeken en tot de volgende video wel weer.